Hi allemaal, Larissa en ik hadden laatst een Action Shoplog op ons YouTube kanaal gedeeld. En daarin lieten we al onze geshopte items zien. Waaronder deze borstel, dit is een hair straightener brush. En we hadden meteen gevraagd in de video of jullie benieuwd zouden zijn naar een review. En er werd echt massaal op gereageerd en we zijn zelf ook razend benieuwd hoe deze op ons haar werkt. Dus we gaan deze vandaag in deze video testen. Nou, dit is de haarborstel en styling tool in één. En deze hebben we dus bij de Action gehaald voor maar 13 euro. Ja, 12,95. 13 euro, super cheap. Het ziet er echt al ten eerste best wel goed en professioneel uit. Ja, het is eigenlijk gewoon een haarborstel met een draad eraan die we straks in het stopcontact moeten steken. En de pinnetjes zijn van rubber. De buitenste zijn wat harder. En de binnenste die zijn van wat zachter rubber. Weet trouwens, je van siliconen? Eigenlijk zijn alleen de ronde puntjes zacht. En die andere roze, die zijn knetterhard. Verder heb je ook aan de zijkant een aanknop, een plusje en een minnetje. Dat zorgt ervoor dat je dan de temperatuur hoger of lager kan gaan doen. Want deze kan tot 205 graden, wat echt best wel flink heet is. En aan de achterkant lijkt het net alsof je een soort van shiny gedeelte hebt. Maar dat is als het goed is het LCD-schermpje waar we dan ook de temperatuurmeter op kunnen gaan zien. Dus dat is heel erg fijn, want dan kunnen we ook gelijk checken hoe lang die erover doet om echt helemaal volledig opgewarmd te zijn. Want dat vind ik altijd een hele belangrijke. Verder wat ons ook opvalt is dat het draad kan draaien. Dus dat is ook wel fijn dat je niet helemaal in de knoop gaat. En verder voelt hij best wel oké in de handen. Ja, gewoon plastic. En het draad is ook enigszins lang. Denk 2 meter of zo. Ja, is prima. Goeie. We hebben hier even een verloopstekkertje, want anders gaat het niet helemaal redden hier. En ik steek hem erin. En dan doen we even op de knop. Dan gaat hij aan. Moet blijkbaar ingedrukt houden. Oh, hier. Oké. Okay. 23. Oh, wacht. Ik denk er gebeurt niks. Oh, hier. Gaat 25, 26. Hij loopt redelijk snel op. We zitten echt al op 70 graden. Voel je het? En ik voel een lichte warmte. Ja, ik denk niet dat we dit nu per se moeten gaan aanraken. Het is trouwens maar een heel klein mini LCD-stukje. Ik weet niet of jullie dat echt kunnen zien, maar het is alleen het bovenste gedeelte. Maar ja, het is altijd wel heel erg fijn dat we dat in ieder geval kunnen gaan zien. Dan weet je wanneer je een beetje aan de slag kan. Nou, terwijl we wachten tot dat ding op temperatuur komt, willen we nog eventjes zeggen dat wij allebei ons haar straks gaan stylen. En ik heb mijn haar vandaag of vanochtend nog gewassen. En Larissa, twee dagen geleden. Ik heb het wel gefeund, dus het is wel een stuk styler dan dat dat zou zijn als ik het gewoon laat airdryen. Maar we zijn gewoon heel erg benieuwd of het verschil maakt of je wanneer je het op vers gewassen haar doet en wanneer je het op ouder haar doet. Nou, de borstel is tot 205 graden opgewarmd. Zo even uit ons hoofd denk ik dat het wel ongeveer 3 à 4 minuten duurde. Misschien 4,5. Dus dat is wel redelijk lang. Ja, dat is inderdaad niet het allersnelste dat we ooit hebben gehad. Dus het is zeker wel even een product dat je even aanzet. Misschien even een kopje thee zet of alvast wat make-up aanbrengt. En dat je daarna ermee aan de slag gaat. Want we hebben wel even moeten wachten. Maar goed, hij is nu helemaal opgeladen. Dus we gaan deze bad boy testen. Wil je eerst of zal ik eerst? Ga jij maar eerst. We gaan beginnen. Ik heb wel het gevoel alsof er best wel wat klits in mijn haar zitten. Dus ik hoop dat niet te erg is. Nou, dat gaat er op zich hoog. Glijdt hij er wel doorheen. Ik druk nu volgens mij iets op het knopje. Maar er gebeurt verder niks. Je kan het natuurlijk gewoon aan de voorkant en aan de achterkant doorheen halen. Dus dat is de eerste. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar dit is wel redelijk straight. Ik zit hier ernaast trouwens. Dus als je mij hoort, ik zit hier. Maar ik zie wel dat het echt meteen goed gaat eigenlijk. Nou, hoe voelt het aan die borstels? Want ze zijn heel hard. Ah! Auw. Ja, ik heb wel echt klit in mijn haar. Misschien moet ik het toch even een beetje hulp geven. Oké, ik heb toch nog even een borstel van Tara gekregen. Want ik had wel zeg maar wat van dat stugmaakpoeder poeder in mijn haar. En wat klitten. Dus dat is misschien niet helemaal eerlijk. Want het is natuurlijk niet een normale borstel. En dit wel. Dus ik ga er even snel doorheen. Nou, zoals je kan zien, zo erg was het ook weer niet. Ah, nu glijdt hij er wel echt heel goed doorheen. Ik was bang dat het toch zeg maar te hard zou zijn om echt als een borstel te kunnen werken. En zoals je kan zien heb ik mijn haar eigenlijk niet eens opgedeeld in 2 delen. Mocht je nou heel dik haar hebben, dan zou ik dat wel doen, maar... Jij hebt ook best wel dik haar eigenlijk. Ja, dat is eigenlijk ook wel zo. Dus blijkbaar is het niet per se nodig. Nee, normaal als ik een stijlzaam gebruik, dan deel ik mijn haar op in 4. Dus dan 1, 2 en dan de bovenkant en die kant ook. Dus dat is dan 4. Maar nu heb ik het dus maar in 2 delen gedaan. En ik vind dat dat echt prima kan.
we hebben even van plek gewisseld. Dus Larissa zit eventjes hier mee te gluren. En dan kunnen jullie mij nu iets beter zien in beeld. En zoals je kunt zien is mijn haar een klein beetje aan het wiebelen onderin. Oeh, het is warm. Ah, dat ging eigenlijk wel heel erg goed. Ik moet wel heel veel zeggen dat ik mijn haar wel mooier vind als ik het wavy maak. Maar speciaal voor deze review ga ik het dan toch een keertje stylen. Ik vind het gewoon niet zo mooi omdat ik mijn haar ontkleurd heb en met dat groene erin en zo. Dat is niet echt een succes, maar hoe. Ja, het ziet er goed uit. Dat is wel in één keer super stijl. Natuurlijk wel warmte vanaf, maar het voelt toch wat minder spannend dan met een steltang. Want ik denk dat we allemaal wel eens de steltang in onze nek hebben gehad. Ik in ieder geval wel. Maar ik denk dat dit toch wel iets veiliger is. Omdat die rubberen puntjes, die worden natuurlijk niet heet. En je komt dan wat minder snel bij de roze gedeeltes aan. Oh my god. Zo kan je ons haar van de voorkant zien. En dit is hoe ons haar, of mijn haar in ieder geval, er van tevoren uitzag. Dus klein beetje een slag. En dit is het gestelde haar dat we met de borstel hebben gedaan. Ik vind het echt super goed uitzien. Het heeft ook echt zeg maar weer een beetje dat glansje wat je altijd krijgt als je haar stijlt. En het voelt lekker zacht. Maar we gaan nu eventjes alle beide kanten van ons haar doen. En dan komen we straks weer bij terug. Zoals je kan zien hebben we nu beide kanten van ons haar gestijld. Zoals ik al zei vind ik persoonlijk wavy hair bij mezelf mooier. Maar het resultaat is wel echt heel erg goed gelukt. Ik ben er heel erg positief verrast over. Want ik had een klein beetje mijn twijfels. Omdat ik gewoon zoiets heb van hoe werkt het nou. En wij hebben in het verleden een hele goede stijltang gehad. Ja, van Chi. Van Chi. En die was echt super goed. Maar ik moet zeggen dat deze ook wel echt heel erg goed zijn werk doet. Ja, en als je echt kijkt naar het prijskaartje, vind ik het echt een dikke duim omhoog gaan hebben. Want inderdaad, de Chi Tang waar we het over hebben, die was echt €180. Echt een flink bedrag gewoon. Ja, en deze is dus maar €13. Dus de prijs is echt een pluspunt. Daarbij werk je ook echt super snel. Dus ik denk dat dit echt een hele handige stijltang kan zijn voor mensen die naar hun werk moeten gaan en in de ochtend nog heel veel hun haar willen stylen. Ik was eigenlijk ook heel erg verbaasd dat ik het niet per se helemaal hoefde op te delen in meerdere delen. Omdat ik dus best wel veel en dik haar heb. Nou, moeten we ook nog een paar minpuntjes noemen. Maar ik moet wel zeggen, die waren vrij minimaal. De eerste bijvoorbeeld, je moet wel eventjes wachten voordat hij echt volledig is opgewarmd. Ja. Dat is er eentje. En tijdens het borstelen, dan kan je de knopjes aanraken. En we hadden al een paar keer dat we dus de min aanraakten. En dan stond de temperatuur ineens op 87 graden. Ja. En dan stijlt hij gewoon wat minder goed. Hoe heter, hoe beter. Ja, precies. Dus dat is wel iets waar je een beetje mee moet uitkijken of het een beetje vervelend is. En je moet hem ook niet te hoog vastgrijpen, want dan wordt hij wel echt heel erg heet. Ja. Dus als je die knopjes niet wil aanraken, dan moet je hem wat meer onderaan vasthouden. En dat is weer een beetje onhandig. En dan denk ik nog onze laatste minpunt is dat misschien de puntjes van je haar het lastigst waren om die goed stijl te krijgen. Ja, je moest er wel echt even werk ervan maken. Ja, ik hou ervan als het echt mijn punten super stijl zijn. Dus dat was altijd, daar moest ik net iets vaker doorheen. Maar overal was het wel echt een topper, dus we kunnen hem zeker aanraden. En zeker voor die prijs. Ik zou zeggen, ren naar de Action, grijp hem als je er zin in hebt. Inderdaad, voordat hij uit de winkel geroofd is. In onze Action shoplog video droeg ik vorige keer een faux boxing braids look. Ik weet niet zeker hoe ik dat moet uitleggen. Weet ik niet of ze dat hebben gezien, dat hij faux was. Ja, inderdaad, dat is misschien ook wel een ding. Ik zag het namelijk niet in real life. En jullie vonden het heel erg leuk staan en vroegen daar een tutorial om, dus dat gaan we ook zeker heel snel voor jullie opnemen. Dus die kan je ook zeker verwachten op ons kanaal. En dat is dus een faux boxing braids. En dat betekent dat die wat makkelijker is dan misschien de gewone boxing braids zoals je hem kent. Stay tuned op ons kanaal. En bij deze vergeet je ook zeker niet te abonneren op ons kanaal. Als je die video ook niet wil gaan missen. Dat is ook wel heel erg handig om te doen. Ja, en help ons naar de 90k, want dan kunnen we eindelijk die ballonnetjes opblazen. Als je geabonneerd bent, klik dan ook even op dat belletje naast dat abonneerknopje, zodat je een melding krijgt als wij een nieuwe video online zetten. We hopen dat jullie het leuk vonden om deze review te zien. Geef hem vooral een duimpje omhoog als je hem top vond. En laat eventjes weten of je ook nu meteen naar de Action gaat rennen om dit ding te halen. En of je misschien ook nog andere producten hebt gezien die je graag reviewd zou willen zien. Vinden we altijd leuk om te horen. En dan wensen we jullie een hele fijne dag toe. En dan zien we jullie heel snel weer in de volgende video. Doei! Doei.